Ik ben de eigenaar van dit pand. Ja. En in de Tweede Wereldoorlog zijn deze mensen van de familie Levens gedeporteerd. En ik geloof in 2012 zijn die steentjes gelegd. En het is... ik denk, weet je, zet daar een etalage neer met een beetje wat informatie over die steentjes. In plaats van dat je daar een lelijke etalage hebt. Ja, en er zit nogal een historie hierachter. Er is ook zelfs een boek van gepresenteerd. Joden van Eigelshoven heet dat. Dus mensen die geïnteresseerd zijn, kunnen zich informeren. Maar die etalage heeft u zo ingericht? Ja. Wat leuk. Ja? Ja, ik vind dat wel... Ja, zal ik even naar beneden komen? Zo makkelijker praten, hè? Ja, heel graag. Ja? Heel graag. Oké. Struikelsteentjes. Ja, want wij hadden ze nog geen eens gezien. Is ze zo gefilmd, Rudy? Ja. Gedeporteerd naar Sobibor en ook doorvermoord. Een ganse familie. Doen we eerst nog even netjes de Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Alexander Groenheden. Al woonachtig sinds 2001 in dit huis. Mag ik Alexander zeggen? Jazeker. Ja. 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 Dus jij woont hier vanaf 2001. Ja. Je bent niet van Egelsen? Van Eigelshoven? Nou, ik ben in 1983 in Kerkrade komen wonen, op de Vink boven. In 2001 ben ik hier komen wonen, dus ja, Eigelshovenaar ben ik wel. Oké. Beschouw je jezelf ook als Limburger dan? Ja, ik ben in Limburg geboren, dus. Oké. Nou. Ja, dus... Maar platkallen doen we niet? Nee, platkallen verstond het wel, maar dat is ook alles. Hoe lang duurde het nadat je hier was komen wonen, ja, voordat jij achter dat verhaal kwam? Of kwam dat pas nadat die tegeltjes? Nee, er is daarvoor een schrijver geweest van het boek Joden van Eigelshoven. Ik weet even niet hoe die man nog heet, maar die kwam op een gegeven moment aan de deur. En ik was bezig met verbouwen in het huis. En mij viel het al op, want in het huis waren allerlei rare dingen. Ruimtes die verborgen waren, plafonds die dubbel en driedubbel en vierdubbel waren. Dat sloopte ik allemaal eruit. En toen kwam iemand en die zei van, hé, er is hier meer aan de hand geweest in het verleden. Maar wist je dat? Ik zei, nee, dat weet ik niet. Nou, toen kwam het, dus hij kwam rondkijken en zei, oh, nou, dat is wel interessant, dan neem ik dat mee in mijn boek. Uiteindelijk heeft hij een boek gepresenteerd, Joden van Eigelshoven. En in 2012 kwam de familie van Levi's hier naartoe. Want ze zouden die stolperstenen gaan doen, struikelstenen gaan plaatsen. Dan stonden ze bij de buurman voor de deur, want ze dachten dat is een leukere woning als dit kleine dingetje. Dus gaan we daar maar doen. En toen zei de familie, nee, het is nummer 87. Als je nu ook op internet kijkt, staat er nog overal nummer 89. Maar het is echt nummer 87 waar de familie heeft gewoond in de oorlog. En daar is weggegaan. Maar uiteindelijk dat huis dus achtergelaten is met noem ik maar een slechte karma. En die karma heeft ervoor gezorgd dat de tijd daarna, tot dit moment, tot ik die etalage heb ingericht, er altijd ellende is geweest. Problemen in families, huisuitzettingen in de straat komt het wel vaker voor. Dus een hoop sociale problemen in Eigelshoven die in uitstraling komen in deze woning. En ik hoop dat ik met deze etalage zo in te richten, dat we dat gevoel weer een beetje terugkrijgen. Want het is eigenlijk van de Joden geweest. Het is daarna, de Engelsen zijn erin gekropen en hebben gezocht of er geld lag. Duitsers zijn erin geweest. De gemeente heeft het uiteindelijk gekregen. Het is naar de mijn toe gegaan. En uiteindelijk in 2001 ben ik eigenaar geworden. En ik hoop dat het nu weer een positieve karma gaat krijgen. Heb jij dan zelf ook iets gemerkt van bad karma? Ja, absoluut. Ja? Ja. Wil je erover praten? Ik zeg het wel, we moeten kijken of we het gaan knippen. Maar, nou, laat ik vooropstellen dat in dit programma, ik weet niet of je het kent. Nee, dat niet. Nou, wij pretenderen, wij willen graag oprechte tv maken. Ja. En juist daarom knippen wij niet in onze opname van precies 12 minuten. Oké. Dus we gaan het niet anders maken dan dat jij nu vertelt. Dus daar moet ik even over nadenken. In die wetenschap. Je hoeft niets te vertellen wat je niet wil. Nee, maar het heeft in ieder geval het huis zelf heeft altijd een sociale invloed gehad op de mensen die er woonden. Oké. Ja, waardoor je contactbeperking had ten opzichte van de omgeving. Of
dat komt heel veel in Eikelshoven voor. Dat mensen op een illegale wijze hun inkomsten moeten verwerven, omdat ze op geen andere manier weten. Dat is een hele grote problematiek hier in de omgeving. Ja. Ik hoop dat ik ben hier bezig om een sociëteit op te richten, om mensen bij elkaar te krijgen en daarover te gaan praten. Echt waar? Over de sociale invloeden naar elkaar toe, in de zorg naar elkaar toe. En, maar dus jij bent een beetje een bruggenbouwer in de wijk? Ja. Op burgerinitiatief. Dus niet institutioneel initiatief, maar als burgerinitiatief probeer ik mijn huis dadelijk te gaan gebruiken om ook mensen te verbinden. Oh? Ja. Dus je bent heel nadrukkelijk bezig met niet alleen het brengen van een beetje good karma in je eigen huis, maar eigenlijk in de hele buurt. Dat hoop ik te bereiken, ja. Hoe reageren mensen daarop in de omgeving? Nou, het is zo dat het is nogal vrij nieuw om zorg in het sociale domein tussen werkzaamheden tussen professionals en de burgers voor elkaar te krijgen. Professionals zijn daar bang voor. En burgers zeggen van nee, die zijn professioneel, dus die kunnen dat wel voor ons. Maar die twee partijen moeten eigenlijk goed met elkaar gaan samenwerken in de toekomst. En daarin heeft er aan de professionele kant problemen mee. En ik zit aan de burgerkant als ervaringsdeskundige in bepaalde problematieken. En ik probeer de burger te benaderen op die vlak. En uiteindelijk die twee partijen bij elkaar te kunnen krijgen. Maar ook als burgers eigen initiatief en eigenaarschap te nemen over je verantwoordelijkheid in de zorg. Dus zorgen voor je ouders, zorgen voor je kinderen, maar ook zorgen voor je buren of voor vrienden en kennissen. Dat is iets wat we nu op dit moment neerleggen bij professionals. Ja, en zeggen van wij hebben onze inkomen en ons beroep. En mantelzorg, ja, dat is participatie, dat is maar eng. En professionals lossen onze problemen maar op. Professionals lossen onze problemen maar op, maar wij als mensen hebben we ook heel veel gaves in ons om voor elkaar te zorgen. En dan zijn we weer terug bij dat eigenaarschap wat jij net noemde. Het eigenaarschap. Je moet ook een beetje je eigen geluk maken. Ja, dat is zelfs een verantwoordelijkheid. Dat is een verantwoordelijkheid van elke burger om een ander te zeggen van, goh, wat is jouw probleem, zal ik je eens helpen. Ik heb die kracht, jou ontbreekt het aan die kracht. Door jou te helpen ben jij weer een volwaardig mens om te kunnen functioneren. Daarvoor heb ik een taak. Ik herken jou omdat je weer volledig werkt. Jij herkent mijn taak. En beide zijn we dus volwaardig mens. En steunen we elkaar. En dat kan dan je relaties zijn, maar is al gebruikelijk binnen je eigen sfeer, hè, je woonsfeer, je intieme levenssfeer. Maar is dat met de buurman, de buurman hebben we 10 jaar geleden pas gesproken. Voor het laatst. En doordat mensen weer contacten en verbintenissen met elkaar leggen, weten waarin men sterk in is, waar men goed in is, kan je dus sociale netwerken bouwen. En daar coach ik in. Is dat jouw core business op dit moment? Nee, mensen dat is mijn coachen? hobby. Dat is mijn hobby. Maar wel ervaringsdeskundig. Oh ja, dat wordt je maar ook een hobbywater. in mijn optiek is dat de beste bagage die je kunt hebben om dat soort dingen van de grond te krijgen. Dat is dat je mensen begrijpt, omdat je zelf ook wel eens in de shit gezeten hebt. Of dezelfde situaties, ja. En ik ken ook heel veel mensen die in andere shit situaties hebben gezeten. En dan kom ik er niet uit. Dan kan ik vrienden of ervaringsdeskundige collega's van mij vragen en zeggen, help mij eens mee, hoe zit jij in die situatie? En die ervaringsdeskundigen wil ik verbinden, maar ook proberen te kijken of geïnteresseerden ook ervaringsdeskundigen kunnen worden in hun eigen problematiek die ze hebben ervaren. Of mensen die daar nog niet uit hersteld zijn, om daarin te kunnen steunen. Boeiend mens ben jij. Ja, en dat was als eerste. En eigenlijk moet daar Sociëteit Sociaal Eikelshoven komen te staan. Of Eikelshoven Sociaal. Maar er komt nog. Er moeten eerst mensen komen. Dus, nou komen de verkiezingen eraan. Oh, hè? ja. Hou je je daar een beetje mee bezig met politiek? Absoluut niet. Nee. Maar de politiek zou in aanleg ook een instrument kunnen zijn om mensen dichter bij elkaar te brengen. Ja. Tegenwoordig heb je eerder het gevoel dat ze juist mensen verder tegenover elkaar zetten. Mm-hmm. En dat er veel meer gepolariseerd wordt en zo. Ja, absoluut. Maar jij houdt je dus niet mee bezig, want ik zie wel dat hier in Egelze heel veel postertjes, nu even binnen zichtsafstand niet, maar heel veel van die postertjes van die vooral lokale politici achter de... Ja. Maar er is niemand hier in Egelze waarvan die op jouw stem zou kunnen rekenen? Ik zou het op dit moment niet weten, nee. Nee. Politiek gezien niet. Nee. Zou het een instrument zijn waar jij eventueel ook
ook ooit dan nog wel eens in terecht zou kunnen komen? Nou ja, uiteindelijk is het zo dat de zorg op dit moment gedecentraliseerd is bij de gemeente. Dus op enig moment moet ik wel met de gemeente gaan praten. Maar burgerinitiatief en burgereigenaarschap is niet afhankelijk van een valuta, vind ik zelf. Ja, want als we daarvan afhankelijk zijn, dan gaan we elkaar alleen nog maar ondersteunen als we elkaar vergoeden daarvoor. Nou, dan moeten we ook een inkomstenbelasting over betalen, over die vergoedingen. Dus daar vind ik niks sociaals aan. Dus ik heb geen raakvlakte met de gemeente als het gaat om financieringen. Want zorgen voor elkaar heeft niks met geld te maken. Laat ik het dan zo zeggen. Stel dat de tekst hier straks wel, hè? Laten we het even sociaal Egelsen of Egelsen sociaal noemen. Ja. Hè? Het zou dus misschien kunnen dat als dat een heel succesvol initiatief wordt, dat dat ook een initiatief wordt waar ze in de politiek op den duur rekening mee moeten gaan houden. Ja. Als je het van de grond krijgt. Nee, het is zo dat er op dit moment in Nederland, elke inwoner in Nederland rond de 6400 euro per jaar uitgeeft aan zorg. Dat betaalt de overheid en daar betalen we zelf ook een gedeelte van. Nou, dat geld dat gaat in een GGZ-instelling in. En vervolgens is die GGZ-instelling niet in staat om mensen te herstellen. Die kunnen mensen herstellen, proberen. Maar uiteindelijk is maar één uitgang. Dat is dus uitgeprocedeerd te zijn of uitbehandeld te zijn. Op dat moment vallen die mensen weer in de maatschappij. En eigenlijk, omdat die GGZ een sociaal construct is en ook daar de grens ophoudt, komen ze in de samenleving en daar is geen ontvangst. Mensen worden niet ontvangen in de samenleving en vallen dus weer terug op de GGZ. Nou, dit is een absoluut de juiste gelegenheid om een verbintenis te leggen met ervaringsdeskundigen, zodat men weer in de samenleving kan integreren. Dat is het zo. Maar dan wel vanuit burgerinitiatief. Dus niet vanuit instellingsinitiatief. Want we zitten met de juridische beperkingen in instellingen dat die zichzelf moeten beschermen voor eventuele onwaarheden of waarheden die in de toekomst gaan doen. En daardoor uitspraken niet kunnen doen die humaan zijn. Nou, mensen die op burgerinitiatief werken, die hebben burgerverantwoordelijkheden en kunnen wel humaan handelen. En dat zijn de beste initiatieven om iets gedaan te krijgen, die komen vooral van onderuit en niet van het opleggen. In eerste instantie komt men heel veel initiatieven vanaf nu van boven. Ja, mee en FACT, et cetera. Dus allerlei waarbij cliënten een eigen regie moeten voeren. Maar dat blijft binnen die instelling. Dus alle mensen, ook ervaringsdeskundigen, worden ingehuurd via instellingen. Moeten zich certificeren via instellingen om daar een vorm van deskundigheid aan te kunnen ontlenen. Maar dat heeft niks met het sociale domein te maken. Wij als buren hoeven geen diploma te hebben om elkaar te kennen. Zullen we met elkaar iets afspreken? Dat kan. Zullen we over een half jaar is misschien te kort. Zullen we over een jaar nog eens een keer bij jou aanbellen? Absoluut. Om te kijken hoe het met de huiskamer van Alexander is. En dan zal die ingericht zijn.